Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 1 augustus 2016. Dit is het bulletin van maandag. Vandaag vervalt uit tijdgebrek voor één keer de morsen. Dat moet je eigenlijk niet doen, een keertje morsen overslaan als je aan het leren bent. Maar in de uitzending kunnen we dat maken. Ik heb verder wel een SSTV plaatje in PD90, een erg mooie bij een van de onderwerpen in deze uitzending. Ik kom nog kort terug op het intrekken van een flink aantal roepnamen vorige week. Ik kan het onderwerp eigenlijk niet negeren omdat het tot zoveel beroering heeft geleid. Ik heb de maandag maar even afgewacht of er nog nieuwe berichten zouden komen, maar dat is voor zover ik weet niet gebeurd. Ik twijfel een beetje of ik er verder op door moet vragen. Aan de ene kant lijkt het veel minder belangrijke aangelegenheid dan de enorme commotie die erover is doet vermoeden. Maar die commotie die rechtvaardigt wel weer het stellen van een paar vragen. Verder moet ik natuurlijk ook niet gaan speculeren en ik zal proberen om dat met de weinige beschikbare info toch zo weinig mogelijk te doen. Wat ik echter bijvoorbeeld wel zou willen weten is of de veronderstelde aanleiding van niet betalen ook echt de aanleiding is en of dat de enige aanleiding is. En zo niet wat de eventuele andere aanleidingen zijn. Bij de mensen die ik zelf gesproken heb was er inderdaad iets met de betalingen. Verder zou ik ook wel een paar dingen willen vragen over hoe Agentschap Telecom bijvoorbeeld met dit soort dingen als de betalingen omgaat. Gaat het agentschap bijvoorbeeld met amateurs op dezelfde wijze om als met de andere etengebruikers? Misschien moet ik morgen toch maar even wat vragen formuleren. Op ERRL.org is een vermakelijk artikel over de Duga 3 antenne te vinden. HB9EIG-G1RUL gebruikte de Duga 3 antenne samen met een paar lokale amateurs en andere vrienden als locatie voor een hindernisvlucht met drones. Je kunt doorklikken naar het filmpje onder de titel Ultimate Duga Drive. En ik heb het filmpje van de 160 meter hoge Woodpecker antennes met de werkelijk meest fantastische beelden. Vooral als je hem in groot beeld afspeelt. Die heb ik ook maar even op panel.ete.nl gezet. In het SSTV plaatje in PD90 van vandaag een snapshot uit deze video met het 160 meter hoge antenne array. Ik kom in deze uitzending ook nog even terug op de serie over aarding vorige week. En met name over het onderwerp bliksembeveiliging. Er bestonden wat twijfels of het aan elkaar knopen van alle geleiders, dus inclusief lichtnetaarde en bliksembeveiliging, wel het beste was om te doen. Norbert PA3 GLM heeft hierop gebeld met een bliksembeveiligingsbedrijf en heeft daar een paar vragen gesteld. De aanleiding van zijn grote interesse is trouwens dat Norberts broer een keer inslag door een hoofdader in zijn antennemast heeft gehad. Norbert schrijft daarover, je krijgt ontzag en angst voor die natuurkrachten als je ziet wat de gevolgen waren. Norbert heeft zelf nu een versatouw van 18 meter in de tuin die voorzien is van een bliksemafleider. In totaal gaat het daarbij dan om 63 meter aan aardelektrodes. De reden daarvan is een redelijke kans dat het een keer inslaat en de bedoeling van deze beveiliging is om eventuele schade daarbij dan zoveel mogelijk te beperken. Bij het telefonisch contact met de firma Van der Heijden Bliksembeveiliging blijkt dat het klopt dat alle aardpunten met elkaar verbonden moeten worden. De reden is dat als de bliksem zou inslaan en via de bliksembeveiligingsaarde de grond ingaat, de randaarde de grondstromen kan oppikken waardoor er op het elektriciteitsnet hoge spanningen kunnen komen te staan. Om dit te voorkomen moeten de aardelektroden met elkaar worden verbonden. De stromen worden zo vereffend zodat zich geen spanning kan opbouwen. Dat heet in bliksembeveiligingstermen een hybride aarding. Dit mag volgens de elektrotechnische regelgeving, zo schrijft Norbert. Dat is dus in tegenstelling tot wat een amateur vorige week dacht. Norbert heeft vervolgens gevraagd of een aarding de kans op inslag zou kunnen vergroten of verkleinen. Het antwoord was geen van beide. Als een bliksembolk zich recht boven een object bevindt, dan zoekt deze een weg naar het hoogste punt, of dat nu geaard is of niet. Als een gebouw of mast niet geaard is en de bliksem slaat daarin, dan worden de stromen echter bij hun weg naar de minste weerstand een soort van ongeleid projectiel, met dus veel grotere schade tot gevolg in de nabije omgeving en mogelijk ook de vorming van een bolbliksem. Al dus PA3 GLM. Oké, gaan we nu verder met de serie over balloons in het Engels. So, that current actually acts like part of the antenna, or radiates as if the current on an antenna does. Yes. And is that good or bad? Well, it depends. I mean, sometimes having conductors radiate is a good idea. If your dipole has a null in one direction, this current on the vertical hanging coax might fill in that gap for you, mm-hmm. which would be really great. On the other hand, it also keeps coming all the way into the station. All the way to the radio, yes. And in the process of doing that, it not only transmits, but it also receives the same way, so that if you're going past the washing machine through the basement or something, oh. now you'll hear the washing machine much more significantly than you would
if the shielding were working properly. Noise pickup. Yes, exactly. Oh, okay. And not only that, as you will do, as I have been known to do, and that's reset all the buttons on the kitchen radio or interfere with anything else that's going on. So will the Balun save us? Well, what the Balun does is it forces the current to stay on the Balun side and not does not allow it, provides a high impedance to current coming back, trying to go on the outside of the shield. So if you picture these three wires up there, you've just, in essence, put a very high impedance in series with the outside of the shield, forcing the current to stay in the dipole. So now the current doesn't divide anymore. It's on the dipole, and there's nothing coming down the outside of the shield. Of course, nothing is kind of the optimum case. Nothing has an infinite impedance, and nothing works perfectly. And, of course, this can be circumvented in other ways. For example, if the coax, the usual approach to using coax or any transmission line is to have it perpendicular to the antenna so that the fields kind of cancel when they reach it. If the coax is moved to one side of the antenna so it's not hanging 90 degrees, it will couple to the antenna. You'll have pickup on the shield from the antenna just through space, and that can cause similar kinds of problems, although usually they're not as strong as the fields that are, or the current that results from a direct connection at the antenna. Now, one thing that's interesting about this is you'll talk to people and they say, oh, I've been using coax-fed dipoles for years. I've never had a problem. Right. And somebody else says, oh, it's been a terrible problem for me. It's possible the reason for this is the current that's on the outside of the shield from a direct connection to a dipole, let's say, is a function of the impedance of the shield as seen at the antenna. Mm-hmm. And what is that impedance? Well, typically when the coax gets down towards the station, at some point it gets grounded. And we now have a situation where the impedance, if it's grounded well, the impedance at the bottom where it's grounded is, let's say, close to 0 ohms. And it's sort of acting like an antenna. So it's if it's a quarter wave long, the impedance at the other end will be a high impedance. So we had 0 at one end, quarter wave away, it's a high impedance. So now when the current divides at the dipole, it sees a high impedance looking down the shield, outside of the shield, a low impedance, relatively speaking, at the other half of the dipole, and most of it will go to the dipole, and it'll work great. Yes. Nobody needs a Balun. Yes. Well, what you've really done is you've made the coax transmission line act like a kind of Balun or a choke. That's right, yes. Now, that's fine if you can plan that very well and you know exactly how long it's going to be, but the real problem comes up, even if you did that, if you're using a multi-band antenna, if it's a quarter wavelength on one band, it's probably a half wave on the other, and that will make it a low impedance at the top, and that'll force current down the shield of the coax. So it's almost impossible to make that happen on multiple bands unless you're very lucky or very clever or pick your bands, the relationship of your bands carefully. Yes. So we used that the term Balun, and it's important to know that there's another term that's often used for a similar function, and that's a common mode choke. Yes. And what a common mode choke is, just a device that inserts a high impedance in the shield without doing anything else. And that has some advantages because it's simple frequently, and it doesn't require any fancy equipment. Typically, it can be made with the coax cable that's going to the antenna just wound on a ferrite rod or with ferrite beads over the coax cable or with the coax wrapped around a toroid, for example. You can get a high impedance on the shield without affecting what's going on inside the coax, and that provides the same function. Thank you.
Daily Minutes zijn dagelijks om 1900 uur te beluisteren op PI2NOS en 's ochtends om 10:30. Aanvullende informatie bij de uitzendingen is te vinden op www.pa0ete.nl. Mail verder gerust je tips, commentaar en desnoods prietpraat naar x@xdv.me. Ga jij nog naar het tuincentrum komend weekend? Ja, ik wil daar het komend weekend nog naartoe. Zou je voor mij dan een zakje randaarden willen meenemen? Tuurlijk. Een zakje randaarden.